nieuwjaar. Ten eerste vinden we het belangrijk dat we er zijn voor iedereen. Iedereen moet hier zijn recht kunnen halen. Dat geldt fysiek en steeds vaker ook digitaal. Dat klopt. Dit jaar starten wij een pilot waarbij mensen die willen scheiden en dat op gemeenschappelijk verzoek doen, hun echtscheidingsverzoek digitaal kunnen indienen. Eén druk op de knop en het verzoek is bij ons binnen. Dat scheelt veel tijd en ook veel rompslomp. De deur van de rechtbank staat voor iedereen open. Dat vinden we belangrijk. Maar we willen ook graag dat mensen ons kunnen begrijpen. Het is voor ons heel belangrijk dat we ons realiseren dat we voor mensen werken. Lisa, jij hebt daar een voorbeeld van. Ja, dat klopt. In het afgelopen jaar heeft een beschikking en een brief van mij aan een kind heel veel aandacht gekregen. Dit ging over een zaak waarin moeder en ook het kind had verzocht om eenhoofdig gezag. En het kind heeft mij ook een brief gestuurd waarin zij ook aan mij heeft gevraagd om voortaan haar moeder alleen beslissingen over haar te nemen. En ik vond het in die zaak wel passend om haar een brief terug te sturen. Waarin ik ook heb uitgelegd wat mijn beslissing is en hoe ik daartoe gekomen ben. En deze brief heb ik vervolgens ook in de beschikking opgenomen, zodat ook de ouders konden lezen wat ik aan het kind heb geschreven. En tenslotte vinden we het van belang dat alle betrokkenen bij een rechtszaak op tijd weten waar ze aan toe zijn. Net op tijd. En Mark, hoe gaan we dat doen? Ja, in Overijssel doen we het eigenlijk al best wel redelijk goed. Over het algemeen genomen. Kijk, natuurlijk zijn er bepaalde rechtsgebieden waar we nog wat extra aandacht voor kunnen hebben. Over het algemeen staan we er best wel goed voor. Het kan natuurlijk wel altijd beter. Dus wat we nu aan het doen zijn, is kijken van waar kunnen we nog wat slimmer naar die werkprocessen kijken, waardoor het proces voor de burger nog wat vlotter kan worden doorlopen. Daarvoor hebben we ook de mensen om ons heen nodig, de advocatuur, het Openbaar Ministerie en andere belangrijke ketenpartners, om daar afspraken mee te maken, zodat we in het hele traject van A tot Z, tot die beslissing, de burger vlot, maar wel goed, kunnen blijven helpen. Daarbij is ook van belang dat we goed communiceren over wat mensen van ons mogen verwachten. Dus dat als iemand bij ons komt met een verzoek, dat hij weet, binnen zoveel weken heb ik een beslissing op dat verzoek. En dat we daar ook duidelijk en eerlijk over communiceren. In 2022 willen we het procederen makkelijker maken, begrijpelijker communiceren, rekening houdend met alle omstandigheden. En ook tijdig en voorspelbaar recht spreken, opdat u als burger op ons kunt rekenen.